dat je niet gedacht hebt, maat. Dat zo'n domme rouwdouwer als ik de boel kan doorzien. Ogen verraden de ware aard van de ziel. En die van jou spreken boekdelen. Boekdelen! 2 vliegen in 1 klap. Mijn dag kan niet meer stuk. Nein, Idiot, ich bin's! Es sind 2. Der da oben und noch einer da hinten. Rasch erledigen, beide! Jawohl. Sofort auf den Hack! Los!